Hey, hier ben ik weer. En wat mij is opgevallen, dat mensen het heel graag willen hebben over soulmates. En daar heb ik nu een hele leuke reading voor, om soulmates te gaan manifesteren. Als in een relatie. Kijk, soulmates kunnen natuurlijk ook gewoon voorkomen als familie of als vrienden of wat dan ook. Maar we gaan nu even kijken of we dat ook kunnen manifesteren. Ja, wat ik al zei, dit is een keer weer wat anders. En ik ben ook van plan om steeds meer andere dingen te gaan doen, wat ik nog niet eerder gedaan heb. En om daar ook echt in te gaan duiken. En ja, dat heeft dus nu tot resultaat geleid dat ik het ga hebben over de soulmate. Dus hier komt mijn video. Ja, we gaan beginnen aan de legging. Hoe kan je een soulmate manifesteren? En die heb ik gevonden. En hij is van Emerald Lotus Divination. En het zijn 8 vragen. Eigenlijk, ja, zij heeft hem gelegd voor de tarot. Wij gaan het met de Lenormand doen. Maar ik zie dus dat hij ook met tarot bedoeld is. Dus ga ik ook een video maken waar hij met de tarot wordt gelegd. Ik heb een hele mooie tarot set met nalatenschap en goden. Goed, nou je gaat natuurlijk die kaartjes schudden. Nou, je kan ze dus allemaal rechtop schudden. Gewoon zo. Je kan ook kiezen om de kaarten, ook dat ze zo vallen. Je gaat ze gewoon eerst allemaal schudden en dan ga je al bedenken, hè? Je gaat al in de energie zetten van oké, hoe kan ik mijn soulmate ontmoeten? Ik heb al gezegd, een soulmate kan zich ook uiten in een ander soort liefde. Wat betreft een moeder, een vader, een zus, een vriendin, wie je tegenkomt. Hè? Dat kan natuurlijk ook. Maar we gaan het nu gewoon hebben over hoe je een soulmate manifesteert als het bedoeld is als een liefdesrelatie. Dat is natuurlijk wel wat je heel erg leuk vindt. Dus daar gaan we gewoon op invoelen. Je gaat gewoon echt heel rustig worden. Op een rustige plek ga je de kaart leggen. En dan ga je bedenken van oké, ik ga de kaarten schudden en ik ga me focussen op soulmate. Hoe manifesteer ik een soulmate? Als je met de kaarten ook andersom werkt, ga je ze even wassen, heet dat. Kan ook heel goed zijn dat jij, voordat je de kaarten gaat schudden, tenminste ik leg altijd zelf een lijntje met mijn gidsen. Als het voor mezelf is, dan hoeft dat niet. Is het gewoon een ander. Oh kijk, het kan een karmatische kaart zijn. Een karma kaart. Kan ook het spirituele zeggen. Valt er gewoon ineens uit. Moet je altijd iets mee doen, hè, als het er zomaar ineens uitvalt. Ja, of je hebt ineens dat je niet goed kaart kan schudden en dan vallen er echt een stuk of 20 uit. En dan zeg ik oké, daar hoef je niks mee te doen. Maar in principe, als er gewoon eentje uitvalt, dan kan je er echt wel iets mee doen. Goed. Nou, deze zover. Dan gaan we beginnen met vraag nummer 1. Nou, vraag nummer 1. Dat is de kaart die mij laat zien hoe ik een soulmate kan manifesteren in mijn leven. Dus, ik doe altijd zo even zo. Gewoon. En een beetje aan het einde, zodat je het nu net kan zien, omdat ik hier graag alle kaarten neer kan leggen. Dus de kaart die laat mij zien hoe ik een soulmate kan manifesteren in mijn leven. Hoe kan je een soulmate manifesteren? Nou, door in ieder geval heel erg duidelijk op weg te gaan, duidelijk zijn in wat je wil. Het manifesteren, maar ook door middel van affirmaties. Te zeggen van oké, ik heb een mooie soulmate in mijn leven. Dat kan je echt een aantal keer herhalen. En je kan het ook natuurlijk een aantal dagen herhalen. En het liefst, om het echt in je hersenen te krijgen, zou ik zeggen 40 dagen herhalen. Maar de affirmaties kan je doen, de manifestaties kan je doen. Zoals ik vind een soulmate die bij me, of ik vind mijn soulmate, dat is eigenlijk het belangrijkste. Dan zeg je dit zonder angst, maar ook dat je het echt in gaat geloven. En dat je het ook echt voelt in je hart.
En hoe doe je dat? Dat is eigenlijk door rustig te worden, eigenlijk in een soort alfa-staat te raken. Dat doe je vaak met gronding, of met manifesteren, of met mediteren. Nou goed, je doet dus die grondingsoefeningen en dan ga je er ook gewoon goed bij zitten, net als met yoga zeg maar. Je gaat zitten in de kleermakerszit en dan zeg je tegen jezelf, ik wil die soulmate gaan vinden. En dan echt, ja, ook gewoon nergens aan denken verder, alleen maar de rust tot je nemen. Dus dat is echt de focus op de soulmate. Wat je ook kan doen is dat je alvast een biertje in de koelkast zet, zo moest ik zeggen. Zodat diegene echt al aanwezig is. Of dat je ruimte maakt in de gang, dat degene ook zijn jas kwijt kan, zeg maar. Dus dat je echt al in de toekomst gaat leven, daar gaat het natuurlijk ook om. Dus dat is van de kaart die mij laat zien hoe ik een soulmate kan manifesteren in mijn leven. Vraag 2. Hoe kan ik via vibraties deze persoon in mijn leven denken? Nou, dat is eigenlijk dezelfde vraag als de vraag nummer 1, vind ik. Maar goed. Die ligt dus hier. En dat is eigenlijk van nee, stop met doemdenken. Stop met piekeren. Ook het denken van ik ben het niet waard. Of ik kan mijn hart niet goed openzetten. Nee, stop daar gewoon mee. En weet gewoon dat je het echt waard bent. En dat je al die piekgedachten, dan moet je gewoon maar even tegen je angst zeggen van hoor eens, ik heb er geen zin in. Ik wil dat deze gedachte stopt. Je kan ook in gesprek gaan met je angst. Dat je echt zegt van hoe komt het dat ik nou altijd zo zit te piekeren. En waarom heb ik altijd zo'n angst voor de liefde. Nou, dat zijn dingen die ook heel belangrijk zijn om de vraag te stellen. En dan krijg je eigenlijk ook altijd antwoord van je angst. Want waar dat dan aan ligt. Zodat je er ook weer wat verder mee kan. Zeg maar. Nou, vraag 3. Zo kan ik via deze weg en via deze kaart dus meer open zijn om de andere persoon te ontvangen. Dus hoe ga ik dat doen? En die leg je hieronder, nummer 1. Wow, dat ben jij zelf. Oké, door jezelf te zijn, door echt jezelf te zijn en jezelf niet weg te cijferen, door er te staan in je kracht, sta maar gewoon lekker in je kracht, door jezelf uit te stralen naar anderen toe, door zichtbaar te zijn, door jezelf echt te laten zien, hier ben ik. En ook misschien het gewoon met anderen over hebben van nou, ik wil graag een soulmate of maar ik heb het echt het idee dat de soulmate in mijn leven is, maar ik heb hem nog niet ontmoet. Dus dat is heel belangrijk, maar vooral die zelfliefde is natuurlijk super belangrijk. Een hele mooie kaart, hè, deze. En ook dat je echt denkt van het verleden is het verleden, dat laat ik met rust. Het heden is gewoon nu. En op dit moment ben ik gewoon klaar voor een soulmate te ontvangen. Of zeg maar gewoon een nieuwe mooie liefde. Als je zeg maar niet het stempel wilt drukken op soulmate, maar gewoon op een hele mooie nieuwe liefde, is dat gewoon hartstikke goed, weet je. Dan hoef je er niet zo'n druk op te leggen. Je kan natuurlijk altijd later nog uitkomen dat het inderdaad je soulmate is. Maar dan leg je er niet zo'n druk op. Super mooie kaart. Nou, dan vraag 4. Iets van deze persoon dat ik niet verwacht. Dus ik ga nu een kaart trekken. En het heeft met iets te maken dat je van de persoon, de geliefde die je gaat ontmoeten, niet hebt verwacht. Nou, dan ben ik benieuwd naar dokter Lulleman welke kaart dat wordt. Die leg je dus hier neer tegenover nummertje 2. Angst. Angst is wel een dingetje. Of iemand die diep over het leven nadenkt. Die daar echt wel mee bezig is. Die eigenlijk ook best wel een rugzakje heeft, om het zo maar te zeggen. En hij kan aan de buitenkant heel erg spiritueel zijn. Of ook gewoon super aardig. Maar hij heeft toch een beetje die angst. En dan zeg ik niet het angst om te binden. Maar gewoon de angst, kan ook een beetje voor het leven zelf zijn. Wat betreft de liefde. Dat hij denkt, oké, het is allemaal niet zo goed gegaan. Dus dat zie je niet meteen aan diegene. Dit is even een voorbeeldlegging hoor, dat snap je natuurlijk wel. Zodat jij ook je eigen leggingen, je eigen soulmate
tussen haakjes legging kan doen. En nou, dat is dus kaart 4, dus die angst. Dat is wel iets daar, hè, dat had je niet verwacht. Maar dat is er dan wel aan zijn kant, laat ik het zo zeggen. Nou, dan hebben we vraag 5. Hoe zal ik deze persoon ontmoeten? Nou, is altijd een beetje oké, vind ik altijd een beetje... Ik laat het altijd liever op zijn beloop, hè? Dat je hem gaat ontmoeten. Nou ja, dat is natuurlijk wel een ding. Hoe ga je hem ontmoeten? Nou. Oké. In dit geval is het al een relatie. Het is al een relatie die je hebt. Kan een vriendschapsrelatie zijn, kan een kennis zijn, kan iemand van je werk zijn waar je echt heel erg nauw mee samenwerkt. Hè? Want het is niet zomaar iets. Niet zomaar een werknemer ergens, die ergens je ooit eens ontmoet hebt. Nee, het is echt al een relatie die je al hebt. Vriendschapsrelatie, werkrelatie die nauw verbonden is met je. Dus eigenlijk zit hij al super in jouw energie. Of ga jij hem ontmoeten als een vriend van vroeger? Of ga jij hem ontmoeten als een ex? Of ga jij hem ontmoeten als een nieuwe, dat je nieuw werk krijgt, als een werknemer of wat dan ook. Dat is dus eigenlijk wel een mooie kaart, leuk. En dan gaan we naar vraag 6. Wat ik op het moment denk als ik hem ontmoet. Nou. Eigenlijk, deze kaart is van, ben ik krachtig genoeg? Kan ik dit wel aan? Durf ik dit ook wel aan? Lukt het me wel? Kan ik weer staan in mijn eigen kracht? Dat is een beetje wat ik doorkrijg. Maar ik ga nog een kaart erbij leggen, want ik krijg ineens door, we leggen er nog een kaart bij. Nou, gaan we doen. Durf ik die vermeerdering aan? Ben ik er klaar voor? Ben ik klaar voor deze jongen of meisje? Ben ik er klaar voor? Dat is wel dat je denkt, oké, ben ik er klaar voor? Ja. Dan nummertje 7. Dus eigenlijk leg je normaal gesproken 1 kaart neer. Zo. Maar ik heb deze even erbij gedaan. Dus ik doe hem even, schuif hem even zo een beetje eronder. Dan vraag 7. Ja goed, hoe weet ik dat deze persoon bij mij past? Ik krijg het huis te zien. Eigenlijk door de veiligheid die je voelt. Dat kan ook gewoon zo zijn. Maar eigenlijk door de veiligheid die je voelt. En het weer één zijn. Is het dat je denkt, oké, zo. Ja, dat is eigenlijk het veilige gevoel wat je weer terug krijgt. Dan zou die ook zo kunnen liggen natuurlijk. Maar hij kan, op zich het veilige gevoel, dat is waar het om draait, weet je. Nou, dan zegt de kaart ook van, of wat erbij wordt gezegd, laat ik het zo zeggen. Je kan dus kijken naar de kaart zelf. Hè? Nou ja, dan is wat staat op de kaart zelf. Dan gaan we eens even de kaart zo houden. Nou, ik zie dus een huis. Een soort gezin, maar dan ook in de vorm van dat je echt genegenheid hebt bij elkaar, dat je je veilig voelt, dat je gewoon huisje, boompje, beestje, dat je een nieuw leven kan starten. Dat zie ik in deze kaart heel erg terug. Dus deze vraag zegt ook van je kijkt echt even in de kaart zelf wat je allemaal ziet. Nou, je ziet dus ook mooie lucht erbij en een leuk huis op een bepaalde manier, weet je wel. Dus het is allemaal hartstikke cozy, om het zo maar eens te zeggen. Hartstikke gezellig. En de kaart zegt ook dat je dus, je legt deze kaart en je kan ook kijken meteen naar symbolen, nummers, kleuren, boodschappen die je sowieso doorkrijgt, zeg maar. Dat die van buitenaf komen en die sowieso doorkrijgt. Maar dan denk ik meteen, nou, laten we dan ook maar gewoon een kaartje trekken van de wijsheid van de orakel. Deze. Laten we gewoon maar van Colette Baron Reid. Laten we maar even een kaartje meteen trekken. Om nog, dus je zegt van let op symbolen, let op dit, let op dat. Je doet even je energie erin.
stoppen. Ja, dat kan je net zo goed ook door middel van een kaartje als symbool zien. Je kan natuurlijk een bepaalde soort vogel of dat je denkt van nou een bijzondere vlinder of nou ja goed, maakt niet uit, veertje, wat dan ook, wol op een bepaalde manier. Maar je kan ook denken, nou dan gaan we gewoon even een kaartje trekken om nog een beetje meer symboliek te krijgen. Ja, dit is enorm veel kaarten. We gaan naar deze. Nou, die zegt eenzaam, dat is eenzaamheid. Het is eigenlijk natuurlijk altijd wel een ding van oké, gaat het me lukken? Lukt het me? Ga ik niet weer een bel vallen op wat er geweest is? Ik ga ook even kijken. Dit is symboliek, hè? Je krijgt deze kaart niet voor niks. Dus dit kan je ook gewoon doen, hè? Dit is een voorbeeldreading. En je kan het met elke orakeldek, zelfs met tarot, kan je dat ook doen, maar ook met elke orakeldek. Dus normaal is ook een orakeldek. Eenzaam. Nou ja, een gevoel van verlies, identiteitscrisis, daar ben je wel zeg maar bang voor om dat te hebben. Het erkennen dat je er niet bij hoort, de behoefte om erbij te horen, dat is natuurlijk ook wel logisch. En onzekerheid, dus dat mag je ook allemaal loslaten. Hè? Dat zijn dingen dat het universum zegt, ja nou, laat dat nou een keer gewoon los. Het is de bedoeling dat we allemaal contact hebben met anderen in onze familie, de maatschappij en het grote geheel. Niemand bevindt zich op een eiland en het is belangrijk te erkennen dat het voor je eigen welzijn het beste is om een deel van het geheel te zijn dan ervan afgescheiden te zijn. Het kan best zijn dat je in je verleden gewoon heel veel hebt meegemaakt en dat je denkt van ja, ik durf het allemaal niet meer zo goed aan. Maar de symboliek, het universum zegt tegen nee, het is nu dat je je hart weer open gaat zetten. Het probleem wat je nu hebt is de behoefte te ontdekken bij wie of waar je thuis hoort. Blijf trouw aan wat je in je hart het belangrijkste vindt. Dat is echt een main key, hè? Wat je het belangrijkste vindt, wat je hart aangeeft. En aan je eigen waarde. Dus niet in je hoofd gaan zitten, maar in je hart gaan zitten. Misschien vereenzelvig je je niet langer met een groep of gemeenschap op de manier zoals je eerst deed en moet je iets nieuws ontdekken. Misschien voel je je diep van binnen in de steek gelaten of verward. Geef aan dat je er graag bij wil horen en weet dat je je plek bij anderen of gelijkgestemden en spirit zult vinden. Het is goed om de druk erbij te horen los te laten. Niet iedereen zal je begrijpen. Het is tijd om verder te gaan. Nou, hoe mooi is dat? Dus die symboliek als voor dit kaartje is heel belangrijk. Ja, ik kwam in mijn hoofd op om nog een kaartje te leggen. En die heb ik eigenlijk van tevoren al. Ja, dit kan dan zeg maar, het universum zei even dat ik deze kon leggen. Het is natuurlijk nog steeds een voorbeeldlegging. Maar ja, zo is dat symboliek. Het zijn trouwens hele grote kaarten, zie je? Het is Alice in Wonderland Orakel. Dan gaan we nog even een laatste kaartje trekken. Of voor meer symboliek en dat je meer de diepte in kan. Wake up. Wake up, it's your moment. Nou, hey. Hallo. Hoe duidelijk wil je het hebben? Gaat toch al snel gebeuren als ik het allemaal zo hoor en lees. Die is echt super mooi. Ik leg hem even hier neer. Dus dit is eigenlijk de angst, hè? En dit is gewoon van, nou, kom op. Woehoe. Het gaat gebeuren. Nogmaals, het is een voorbeeldlegging, maar hoe mooi is dat? Nou, dan kan je ook al heel snel veertjes gaan zien en vlinders en dat soort dingen om je heen. Dan als laatste vraag. Dus dan als laatste vraag. Vraag 8. Hoe kan ik de wet van de aantrekkingskracht beter begrijpen? Hoe begrijp ik de wet van de aantrekkingskracht beter? Daar kan je dus ook een kaart voor. Ja, die een normaal kaart. Dat is de laatste, die leg je dus gewoon hier neer. Dus hoe? Nou, dat is eigenlijk dat je je ego opzij zet. De kaart ligt andersom. De zon. De kaart ligt andersom. Zet je ego opzij. Denk niet te veel na. Gewoon laat het over je heen komen. Laat het gewoon lekker over je heen komen. Als jij natuurlijk de boeken leest over manifesteren,
Dan kan je ook meteen lezen hoe je met dit het beste kan doen. Zodat het ook sneller naar je toe kan komen. Ik zit ook meteen te denken, deze vraag is zo mooi. Van hoe kan ik de wet van de aantrekkende kracht beter begrijpen, dat ik toch mijn andere kaartjes er nog even bij ga pakken. Nou, dit zijn de kaartjes, een beetje gewonere kaartjes. Spiritueel, maar ook, die gebruik ik zelf altijd het meest. Nou, deze kaartjes hebben het meer over God. Die komt nog steeds niet terug in de kaartjes. Er zijn ook spreuken die ik zelf niet zo goed ken. Dat ik denk, oké, het zijn spreuken die ik niet ken. Nou, dit is meer, deze gaan best wel heel erg diep. De ultieme kaarten zijn dat, die gaan best wel heel erg diep. Ja, en deze is gewoon heel erg to the point, zeg maar. Maar die gebruik ik zelf niet zo vaak. En dan, weet je wat het is? Als je bijvoorbeeld 1 hebt, je kijkt gewoon natuurlijk van wat spreekt je het meest aan. Gewoon welke energie heb je het meeste mee op het moment. En dan gaan we naar deze toe. En dan ga je ook weer schudden. En dan kijk je gewoon wat er uitkomt. Nou, komt ie hoor. Jouw leven is een dans tussen je verlangens naar veiligheid en uitdaging. Maak voor beide behoeftes voldoende ruimte. Ja, hij is gewoon super mooi. Nou, die leg ik ook hier. Of hier, dan kan je hem zo, die leg ik ertussen. En dit zijn dus ook een soort symbolen, die kan je ook altijd erbij trekken. Dus dit is even als voorbeeldlegging hoe jij een soulmate, of laat ik het zeggen, een hele leuke man kan gaan aantrekken. Nou, ik ben heel benieuwd. Ik ben benieuwd of je naar jullie ervaringen en wat er voor jou is uitgekomen. Nou, ik ben heel benieuwd. Mocht je een vraag hebben over deze specifieke reading, niet over een reading van jezelf, maar echt een vraag over een bepaalde vraag die hier ligt of wat dan ook, dan hoor ik het graag. En leuk dat je weer hebt gekeken. En dit was natuurlijk een wat bijzondere reading. Ik ben ook een beetje op zoek naar meer bijzondere readingen, zodat ik weer alle soorten video's heb die ik kan laten zien en voor ieder wat wils. Nou, een hele fijne dag nog en tot de volgende video.